Dag allemaal, leuk dat jullie luisteren naar een nieuwe aflevering van onze podcast. Vandaag ben ik jullie host, mijn naam is Shari. En vandaag gaan we verder met onze series over het onderwerp VGV, oftewel meisjesbesnijdenis. We hebben ook vandaag een speciale gast. Deze persoon is de sleutelpersoon voor EFSAN, maar ook GGD Haagland. Kunt u even jezelf voorstellen? Ja, dankjewel. Ik ben Ikhlas Abdurrahman. Ik ben eigenlijk uit Sudan. Oké. Ja, en ik ben blij als een sleutelpersoon bij EFSAN en nog ook bij Haaglanden. GGD Haaglanden ook. Nou, mooi. U weet al vandaag namelijk waar we over gaan praten natuurlijk. Ja. Ja, hè? Ja. VGV. Kunt u ons eerst even kort uitleggen wat VGV inhoudt precies? Ja, VGV is vrouwelijke genitale verminking. Dat betekent, eigenlijk dit gaat over meisjesbesnijdenis. We kunnen zeggen ook vrouwenbesnijdenis. Dat is wat is VGV in kort betekent. Oké, nou het zegt er mij eerst niks natuurlijk. Het is niet iets wat eigenlijk bekend is in Nederland, neem ik aan. Het is niet bekend hier, of wel? Ja, het is niet bekend vroeger. Maar nu wel, want die immigranten die komen uit Afrika en in andere landen ook, die komen met de gewoonte VGV. Dus nu in Nederland, mensen weten wat VGV is. En ja, wij samen aan bestrijden van de slechte gewoonte. Ja, dat is mooi. Ja. Nou, ik gaf al aan het begin van de interview aan dat u een sleutelpersoon bent. Hoe lang bent u dat eigenlijk en hoe bent u in het werk terechtgekomen? Ja, ik ben sinds 2019 als sleutelpersoon. Ik heb getraind in Amsterdam bij EFSAN. Ligt u daar dan een begeleiding, een cursus? Hoe zag het? Hoe moet ik het voor me zien? Ja, we hebben 2 lange zaterdagen keihard getraind. En aan het einde hebben wij een soort van certificaat gekregen. En dat betekent we kunnen officieel met een weg gaan. En we hebben nu mee begonnen. Sinds die tijd ik ben bezig mee. En eigenlijk, ik heb een collega, die jaren sleutelpersoon bij Haaglanden, bij EFSAN. Die heeft mij mijn naam doorgegeven. En zo bent u zeg maar terechtgekomen? Ja, dat is via altijd zo. Ja. Oké. Het was niet dat u dacht zomaar, ik wil mensen informeren over VGV. Ja, die vriendin van mij, die wist dat ik wil graag doen. En ik heb een paar keer met hun gedaan. En als hun hebben bijeenkomst, dan ben ik daar gelijk terugkomen en met andere mensen samen iets doen. Ik ben eigenlijk tegen de gewoonte. Ik ben tegen. Ja, snap ik. Oké, dus nou, dan mijn volgende vraag is, vindt u het belangrijk dat ook andere vrouwen ook sleutelpersonen moeten zijn? Zeker, niet alleen vrouwen, mannen ook. Ja, en waarom denkt u dat? Ja, kijk, bij ons als Afrikanen of zeg maar in andere landen die ook in Aziatisch of de andere landen, we weten dat die proces of de situatie dat die vrouwen die besneden zijn, die liepen in echt gevaar. Ja, vanaf het begin. Zeg maar, als je een meisje van 6 jaar of 5 jaar gaan hun in een heel enge manier pakken en dan gaan snijden en die bloed en die alle angstige. Het is een trauma. Die gaat jou met jouw leven, lang jouw leven ga je meedoen. Dus dat is niet iets dat
vandaag als iemand die ziek is of zo. Nee, dat gaat met jouw leven. Ja. Dus als ik het nu begrijp, praat u over de gevolgen van de VGV, zeg maar. Dat het traumatisch voor iemand kan zijn, maar ook pijnlijk. Geeft u aan? Ja. Oké. Ja. Nou, hoe geeft u voorlichtingen dan aan mensen over hoe ze, zeg maar, voor kunnen komen dat het eigenlijk niet gebeurt? Preventie, zeg maar. Ja, onze rol als sleutelpersonen, kijk altijd, we hebben de achterban. Die achterban, omdat wij die taal goed herkennen, dan het is makkelijk voor ons die communicatie te brengen. Tussen andere ouders en gezagouders. Ja, gezegd, ja, voor vrouwen dat, jullie hebben dit klaar. Jullie hebben al besneden, maar zorg over jullie dochters. Ja. Dat het, zeg maar, niet meer gebeurt. Precies, precies, ja. Maar ook dat ze ermee moeten dealen van dat het traumatisch kan zijn. En veel andere dingen. Ja. Ja. En hoe moet ik me voorzien, zeg maar, zo'n gesprek dat u met een gezaghouder of een ouder gaat, die dan zijn kind heeft besneden of van plan is om zijn kind te besnijden? Eigenlijk, wij geven voorlichtingen. Dan gaan wij samen zitten. We praten over, als wij geleerd van onze training, dat we gaan vrouwen, zeg maar, een beetje over anatomie van vrouwengeslacht, organen. Wat houdt dat dan nou in? Ja, anatomie. Wij gaan praten over bijvoorbeeld wat betekent clitoris. Wat betekent schaamlippen. Ja, die. Dan voor je met anderen praten, je moet zelf als vrouw zichzelf ontdekken. Ja. Veel vrouwen weten niet over hunzelf, alleen ik ben vrouw. Ja, hun lichaam. Ja. En ook vrouwen die hebben heel klein besneden zijn, waren hun denken dat is gewoon zo natuurlijk, dat zo. Maar dan ga je hun laten zien dat is de normale, dat God of Allah, alhamdulillah, heeft zo gedaan. En dan, dat is wat gebeurt na de besnijdenis. Ja? En dan wil ik daar ook even dan op ingaan, want PGV wordt door heel veel mensen iets gezien als traditie of iets wat, een stukje geloof, zeg maar. Ja, hoe kijkt u daarin tegen, zeg maar? Ja, wij praten over mensen, heel duidelijk. Want mensen denken dat VGV iets te maken met religie. Maar dat is niet zo? Nee, helemaal niet. Niet in de christelijke, niet in islam, niet in joden. Niets over vrouwenbesnijdenis. Dat in een van die heilige boeken. Helemaal niet. Het is gewoon een traditie. Daarom we praten over dat mensen, dat is een traditie en dat is heel gevaarlijk, want jullie hebben meegemaakt en dan begint iedere vrouw te zeggen ja, toen hebben hun mij gepakt en ja, dus allemaal die herinnering, ja, die komt nog een keer en dan je merkt dat vrouw echt, met vrouw gaat niet goed, ja. En haar expressie en alle dingen. Je denkt dat wat echt een vreselijk was bij haar geweest. Dus wij dat is onze ingang naar met vrouwen te spreken. En dat, kijk, laat jouw dochter zonder besnijdenis. Opvoeding is heel belangrijk. Want vrouwen denken dat, of onze familie daarachter, denken dat is een soort van bescherming. Ja. En bescherming, hoe bedoelt u precies bescherming? Ja, bescherming dat misschien gaat die meisje niet snel gaat in een relatie met mannen of zo. Dat is iets.
En dat altijd zeggen dat als je gaat niet besnijden, niemand gaat met jou trouwen. Oh, okay. Dat is ook helemaal hier. Ja. Ja. Nou, nu ben ik wel natuurlijk benieuwd, want u geeft aan dat voorlichtingen meestal voor vrouwen zijn. Hoe zit dat met mannen? Ik ben wel benieuwd hoe er aan toe gaat een gesprek met een man. Is het een taboe voor hun? Zijn ze juist voor of tegen? Wat zijn de gesprekken dat u meegemaakt heeft met een man? Eigenlijk die mannen, in onze tradities, die mannen hebben, die spelen een heel grote rol. Ja, klopt, zeker. Ja, want die vader denkt dat zo moet gebeuren met mijn dochter. Dan ze is schoon en mooi. Ja. En dat is een soort van bescherming. En ook, kijk, in VGV, we hebben verschillende soorten. Oh, okay. Ja, we hebben, dat is een makkelijke, dat is alleen de clitoris afgeknipt. En we hebben instructie en constructie en allemaal die dingen. Sommige mannen willen alleen die constructie, die ene, die vierde moeilijke. Oké, wacht even. Dat is helemaal dicht genaaid. U zegt mannen willen. Ik neem aan dan dat ik dan zo voor me zie dat een man dan zijn vrouw pusht om dat te doen. Of... Ja, mannen willen dat eigenlijk. Dat is, ik praat over een vriendin van mij die getrouwd heeft. Alleen die makkelijke soort. Ja. En haar man is in Saudi-Arabië. En hij is daar en zij ging naar hem toe. Over 2 weken heeft haar teruggestuurd. Ja. Zij gaat naar jouw moeder om jou als een vrouw te maken. En dat betekent, ga nog een keer doen die hele constructie bedoelt hij. Helemaal dichtnaaien. Oh, dat is naar? Ja, het is echt naar. Dat is echt naar. Ja. Ik kan me niet voorstellen dat een geliefde van jou tegen je zegt, ga terug naar je ouders en kom terug als een vrouw. Ja, dat is echt gevaarlijk, hè? Ja. Gevaarlijk. Oh, jeetje zeg. Ja. U spreekt daarover als vrouw zijn en u geeft aan ook vooral in het begin dat het binnen uw traditie en cultuur, dat eigenlijk niet over wordt gepraat. Hoe kijken andere mensen naar u? Wat voor vooroordelen hebben ze over jou? Eigenlijk, als we zeggen dat is een taboe, dat is niet bespreekbaar. Maar we moeten het doen. Ja, sommige mensen kijken naar wij als wij praten over, dat betekent we zijn niet een netjese vrouwen. Ja, we hebben heel veel dingen gehoord. Oh, wow. Maar ja, okay. Maar dus, wij gaan verder mee. Dus u wordt gelabeld als u bent niet netjes dus? Ja. Oh, nou. Ja. Oké. Ja. En wat nog meer dan? Wat zegt je familie erover? Wat denken hun? Ja, die familie denken dat, dat is, kijk bij ons in Arabisch is het gillet adab. Dat betekent, dat is, jullie zijn niet een goede vrouwen, niet een, waarom praten over die onderwerp? Maar wij zijn vrouwen, we weten welke moeite die andere vrouwen kan maken. Klopt. En wij willen een goede toekomst voor onze dochters. Ja. Heel belangrijk. Kijk, als met eerste menstruatie, dat is het probleem. Met gaat trouwen, het probleem. Als je een baby krijgt, dat is ook een probleem. En je blijft jouw leven met een probleem. En dat is echt niet goed. Nodig. Maakt u die andere onderwerpen dat u ook noemde bespreekbaar, behalve VGV? Probeert u dat ook bespreekbaar te maken? We hebben ook we praten over opvoeding. Over opvoeding tussen 2 culturen. We zijn van oosten, we komen naar westen. Heel veel verschillende manieren, heel verschillende dingen. Daarom wij proberen om wat wij vandaar gekregen en wat wij van hier gekregen. Wij nemen een goede van hier en goede van daar. Dan gaan wij echt een goede kinderen. Want we hebben gekozen om hier te leven, te zijn. Daarom
We moeten echt iets goed doen voor onze mensen. Ja, klopt. Wij moeten zijn toekomst opladen. Ja, nou, mooi gezegd. Dat vind ik echt mooi gezegd. Ja. En zeg maar, hoe gaat het nu met de denkwijze van de mensen? Het is al jaren terug dat u begon met voorlichting geven. Ja. Ziet u zeg maar een lijntje van het gaat zeg maar goed of het gaat niet goed? Zeg maar. Hoe is de denkwijze van de mensen nu? Zijn ze veel opener of is het nog steeds van ze zijn dicht en ze willen er niet over praten? Nee, die mensen nu accepteren. Ja? Ja. Okay. Ja, dat is niet voor niets, hè? Ja, precies. Ja, we hebben onze best gedaan en we gaan verder. Niet alleen zo, we beginnen met de jongeren ook te trainen. Jongeren ook? Ja, jongeren ook. Nu hebben jongeren die hebben getraind via, zeg maar, afstand en Haaglanden. Ja. GGD Haaglanden. En dat hun die gaan de werk draaien in de toekomst. Ja, ja, laat allemaal die open-minded en open ogen en hart. Ja, dat is wel heel belangrijk. Ja. Nou, welke boodschap zou u zeg maar aan ons kunnen doorgeven of aan ouders en gezagouders om dit bespreekbaar te kunnen maken en ze te kunnen informeren dat VGV eigenlijk iets wat niet goed is, zo gezegd? Ja, ik wil zeggen tegen iedereen. Jullie kinderen zijn echt een cadeau. Ja. En daarom geef hun een mooi leven, een mooie toekomst. Ja, laat die meisje zelfvertrouwen hebben. Ja, zelfvertrouwen, sterke meid. Die gaat haar goed toekomst. Want vroeger dan van de toekomst, ze gaat een moeder worden, dan ze kan wel goed op haarzelf zorgen en voor haar kinderen ook. Ja, en dat is helemaal niet goed. Jouw lichaam is jouw lichaam. Je bent zo mooi. Ja, dat is heel mooi gezegd. Ik hoop dat ouders daar wat van kunnen meenemen natuurlijk. Nou, dat waren mijn vragen eigenlijk. Ja, dankjewel voor je tijd. Ja, dankjewel. Bedankt voor uw komst. Ja, dankjewel. Nou, dat was het alweer, lieve luisteraars. Ik wil u bedanken voor uw komst en de tijd dat u aan ons gegeven heeft. Ja. Ik hoop dat jullie hier met veel plezier naar hebben geluisterd. Wat ik ook nog erbij wil zeggen is, mocht je jezelf in een situatie bevinden omtrent VGV of wat dan ook. Er zijn echt wel mensen die daar met je over willen praten. Kijk in je omgeving. En anders zijn wij ook de Youth Changemakers ook voor je. Je kan ons een berichtje sturen via ons Instagram pagina, maar ook via de mail info@youthchangemakers.nl. En dat was het alweer. Tot de volgende keer.